Ja. Ik denk echt dat ik gewoon weer naar het noorden wil hoor. Mooie flitsers. Dus je moet even kijken. Zo, hallo. Ja, ik wil onweersfoto's hebben, dus ik wil ervoor. Ja. Ik wil niet constant gaan rijden om... Nee. Hier, dat mag het door, maar hier rechts is het tankstation zo. Ja, hij maakt een herberekening. Nee. Wat een bui, jongens. Ja, machtig mooi ding, hè, dit. Oké, top. Wil je dat volgende keer als een soort van tom-tom uitspreken? Ja, oké. Hoe ver is dat stukje achterom dan? Oh, nee. Wow. Maar, oh shit, daar rechts daarvan zit ook weer op shit. Het moeilijk is hier echt om een vaste camera. Zo. Wauw, hier ging hij. Even niet meer gereden. Nee, oké, nou, ik weet niet zeker. Ik had het niet echt, redelijk druk vandaag. Cool in de lucht. Hier is straks hetzelfde statief. Mooi. Oh, dikke hebben ze geen rechts. Oeh, nee.